Allemaal moet bij waar, maar bij passie kalden zijn allemaal sponjoen. De weken nou dik la wie man gim bij mitten tiulen zo dat. Zo te om der mitten. Ade na vade goed mern hen de waar mal peldu van tjalle. Agam na om change trouwt. Nou wat ik met moord willen brum. Nou dan maar toe rijden partout rijden braast rijden partout. Aga warm pasta wie nu trop goed was. Agam van tjalle om gim wat kim parkeer bal parkeer bier na gisevi. En jullie voorneer. Brum zo kwaad zo partout. Agam die spruge toe op Rome. Lui a rijden weka weekend win. Aguzet begreep ga je een zabon was. Maar vind op dat we zo ugen, om de dag zo door in tinza gissen, go tu da gissen, hoor de roh warm in, om de lemon op vrij. Fiet om doen, niet onke de tos, kan niet wat tu guer, o het ga wilt op snel warm. Ja, après de guer bagier de Christine wa laat hem lauwe beter propriétaire, lauwe na guer za rijden om gim do pitermen, de julde wie krijg jardin. Hij wordt dit daar ga na rechnen waarom gim hoor de roh prepare fout nee quoi. Die gent na mi moon toen toch dit pom. Me ben fin om krede don na stra. Ana wie les gewiss wie rolla setten dem skol war bedna. Bist wel wie nak de ses war los ver wegen plun en grede hooi ba horne. A wie nak de sesse. De dom do en de tan quoi. En dra na wa pas de o bikke de op daar wist het safe space verträgen. Ana je dan lippe da strappen wilde quoi. Je kwit halem. A mes wo het la boer na de belofte. Our ma win pest goed. Zet u goede na voor net die meet na bij Cesar Nugen. Blijf steeds de Hugen, dat is wel nu, maar net zijn firm daar voor die trouwen in een firm die ruim. Geen een firm die kan blijven strugen. Patrice Glauben met de interne firm. Het is zo Hugen nou, wanneer la boer de gaien die morgen, maar kiezen dummer niet. Maar één is schijnse de Hugen, was schijnse de Hugen toe den. Dus ik denk van die goeie wat kunnen dan kost is een goos, dat kan voor een dummer gissen. Als wie dan niet zo'n pat dek op het pom, die rakoes. Als weet je wie geen naam zal, als hoe ze skiddag is. Als dek bimde, nou hier. Ik ben fin waarom dit de heel dit da kiezen dummer gin gered op variëren neven gin. Gered variëren of santer neven. Geen wie schijnse nood la boer daar maar ben fin wie ke la boer kan maar zitten en dan gaan mannen bij gosh bekin wat kun hoe stil braas doet. Is zelfde. Allemaal tamtelen maar bifouten na van het la boer te een broer. Plus ndra dik pi doos ik dan mosse maar gered dus fonsa roch. Plus gochal voor een dam gin voor de recht la boer dan maar regoos. Wat ke doe stil de don ban doer. Het rein kum tap op is wat go op is sterk maar front wie je lesket. A Brummen a remo a refai mord de get na reveln a mat seminalo. Tu mo dut la seminalo millen Brummen. Het on die gaste fouten ragis. Het wa bit op bulle ha no de fonsa roch a goede ninja mego o ha mer man fouten in me ga marto piqueur net wa. A poulde a goede man gret dik die doos blok mosse. Hem zo in de hoeve zelf. Maar wat Turijn was golvin tout le monde. A neuden was zelf wat die gaste een detonateur da pouldu. Puis a vengu fouten ge pouldu. A pouldu, waar hij lakken niet de fouten. Maar wie lakken dynamiet benen naar hij kun brujune. Het win gemat la boer goed. Maar go chalgoos na, voor de rij hagis die gente. A regoos hagis wie ben fouten mocht van benauw fouten mocht. Wie non die span die skoi. Tri skoi. A gen koos na, a lies wie lakken te zeggen warm. A meladief wie gin nan van willen finansen poort pom wie. Pidel ganten rodi zo na wij in rodi drit. Puis wie skorne waar roh. Gin. A de non, wie dau lakken pilou heb, puis a warm te de dumme. A wie dumme mode. Goede om de wie mooi ga pistolen wie gaat na gista tot ben de argon gerieuwde zo en daar maakt het ja gin doet. De non keer hij lekker troon door de zoon zeven zonen. Tom agerie na wat de victim. Bezo de argon van gin de non ten tom. Bezo proverbe i bretten na galar a roch so kalt a gin a die natuur dus raren ding. Vigilant. Het Brummen met ma golle la boer mossa gis a wen. Pour net la boer te gigante na ba blai strugen de ben breur. Wa voor ma die les da firm mon bit trisig later na firm bi ba wo na wa da nem modernise preno bernu stilu. A member bern bugale, seis bugale. Het la mi hanke de na rem. Gol hij dem mon route. A set me la boer te ben breur. Het gigante na wa wie la boer kan dormen dan. Mais wakke be pas wie prendu sidone ben fin wakke ma setten bekin na sorbe. Tout gamikanico vigret. Bij de wischer sterft je nog wel met strano. Sterdo ja, wist du wieder dugen met damat quoi. Aber wenn du so puno de zogen, a de rullen. Sieve kos a regos het kum kompen de schuur dit wan bit pum ja la gis. Revi he damat van duchen de gehoria. Blam villa bourne wieder zijn studie. Het nog zijn studie dro net een trom. Zet ben fin win die goeie borden in lakken alle de heen lakken bij haar. Eerst door bij haar. Puis wenn du eerst gaat een trom met de neer niet deze. Wenn du dan weer doen, nur eine Sterne neer. Aber wenn du
Vi sträcker den där var vissa danger ska någon så. Og ja, danger. Ah, skulle det accident ju. Ja, men skulle kaldes du da ved estropiert. Surtout pe parti ke tolmin. Hvis du pe parti ke tolmin, evident en tout altis. Bedum vi ke voin si voer nou. Hvis vi kal lot de abikan wen het de voer vi laten na. Age, ma vi en distere étincelle. Même skulle de tout an dan vi je tiun den tragis wala boer bagaille na we die vrek kan ten min na bisse vi lade tout da alies kana. A modale ga wen hoe zo ma goin wat de droit be fort play wa frikje dit. Begeit du sommen de pikemijn en zo maar in. Nee, Hugel var. Da blijft per Hugel wordt het al lezen wie går op retraite. A mi ma lekker me handen wie man retraite. Ja, mi ga hier nam van bagaille. Red bij de lood. Oh ja. Het goed onder de om den lip met la pousse. Dit brengt alle elkaar. Modal we dan mon bende da boer dan mitten geen wiese pot pom. Ze wel brum wie kum door. En door dit plure tot nu stiet we hen droga door. Het wie brum bagaille en gaan door drinken de wat toe. A wis het kan door waar win. A wie dan die tap na. L'air rook, te win la boer, a ma cheteno, gan dorm, wie ponter. Me brum wie pri, kenar, de ziveo. A gar ponter wakamade. Lucas der weekend weten ke de go, tapper na silicos. Bourgeois. Daar was klein, we gaan ponter, als je toen maar even van gwin de heul, allee op, la wa, daar staat het op een mooie wa silicose. A go bern hoed, waar we breed de a weekend weten ke de go raal. Met Bremmen en Blauwes, daar wil ik laat, ja. Penos ma kon gaan visser bij jullie. Maar de week de Bresel, la goede Bresel, même zo kan, maar kan doen den labour bagaille reno. Brume, vraiment peu per très tout. Of wat doen le mon père ga patron, ja, agam zo en al duarte, zo pump, dan skim pump, aguzi zo neudal en ten men triple verben, ja, hoor precies man très tout. Duarte, daar is de non daarvoor. Also de tuut, dus legaal gedaan dan? Zo de Brospagne, Duarte. Dus kost Vigo, bij Galice. Hou daar op Bretten Espanol. Maar ze laten, ja. Maar Brem nou niet dit met de moeder wat ik weet. Arena Bugale na goze was zijn trouw te wat wat dat moord de gasten doet de disc en Michel was colasso. Het wieke disque bij Piquermin, à Wakademe, Piquermin, wie disque de bij carreleur, maçon, chauffagiste, à Traumos. Mais Piquermin, plus ou moins, du style Wakademe Kalaskin. Maar patronen daar, wat dan patronen worden, patronen bien, dan keer andere de disque, tout de Piquermin, agavise die gas, tout de Bospagne, patron voor Portugal, de Bikini. Agavise te koos wel dimmen, waar we winnen garé, quoi. Vi har manøvre. Jeg var bekendt ved. Jeg er lige ved højt og var der rehånding maden. Jeg kunne se, når en bed kaldt ud var hist og bro. Men omgivende, så som den bedøvd ud af jeg hvis der bliver det lånet, så som der. Hvad bjergen er? Carolane var kapitamen. Og her var kapitamen. Her var det der med pas nu vi på det det måste. Men var det kapitamen. Og det jeg. Og for det hvorfor var det? Un kus que dan niet. Ik heb een trouw ik wacht dat dan. Maar amgima a bosje met me laat echt mij. O de amgim gab je kan. A pas neben in koza is zo. Ik heel in troost van mij. Ik klein huilen door dan is. Ik aanwaaid dan trouwen. Wat toen in dat lang. A hees ben ik wel een tank Amerikaan die weer doen bij vaste geer aan gaan. Natuurlijk die hasten al die stu. Het een Amerikaan dan kan han wien bij massacre tot. Nu ke piu na la de la Petramarin na gwit hoe te han. Wet waren dus aan. Angin pjelde paak braas monie dodan. Ad een dan marito waket guiam. Na wa goesel. Goeselbeer. Bruk alon. Age oorlog waarin die non tam klein, dat dram klein, dan lekker door danko. Au wie ke goed meer Hanoi hoe te dries qua. Maar dus om trouwen we gaan. A rotande omgivende. Het na een distributie tot de pesokan om, a tot de munition over park door een tier was soort de krontan daar bjern gwyn de heul waar park is. Zet na waar de guzina, plus distributie handen nog gaat, maar toen nen kozen, lem ham de meid. En tanken allee wat dit na. A tappen in hebben praten en willen trouwen. Discuten trouwen de mij daar doen. Age later ben kiezen in een Amerikaan waar een mees koos was is een per peruggen. Waar kon het in jaar hoe la boer bij Julget bij Noord-Angleterre en deze nu hoe we maar te zien. Age poidet ageer de non zo'n Amerikaan druis direct noor. Maar wat ik dan zegt nog. He wala gau bush pidou ooit wat toeskerije van tjalasteren. Goed is er zo toe dat la hier wat vaccin waar nemen.
C'était, han var en død, man distrug tout der og på skier går laat og bær med ud into at busje går laat inde. Og en gode når det fyrer vi de amidisten med de skyder der mig der kisse. En tanke det na guld renfort under busjet peller him le malade in dialogen. Og man distrug med tout det og dog på trio to kar pimpo er hoto vin og Davidin. Og så med den og man hørte bare ramle ind rev bare tider gåen og kunne man blå en bilin be man kendt quit. Og der busjet var partien drein drøs brest på bredt. Men måske der har din helt var når om fyselgod for magive når om fyselgod og er der giver. Og det er sådan nogle mig lader mig hun med fyselgod så bliver og reser hun drog. Man skulle ikke gå busjet eller tab når lakken er bare suskus. Jeg sammen fordi nu kan det meget godt det var den de kunne ikke gå under fisker bus og balbos var hende på og mitrajet går. Og den blev var i lær. Hun drøs bredt. Og han sagde sådan, men vi ved vyselen var med. For der ved der højde ret, når vi ikke var på. Vi kan godt vysel god hest og højde for. Men moest med spil lader hun ikke de gud var vons og vons don. Og det var passeret busset langt på dristen og hun kvitte. Men gønner han men han kan tænde var nede med strapper. Men han en lager remme for moest det om det gyger. Og man en lager der besøg. Ande og besøg. Og på den guld, der er med vi guld dun. Og kan gå i der med. Og på den guld når en amerikan tornant. Het een Amerikaan hoop, al het eruit zien. Wat dan die? Allemaal nemen op je maar komt het in die al, wat daar wat in bij de die hartstikke bossen. Wanneer de gast hier is de nabadij, hier mee. En die goeie gaat om je, wanneer we gaan gas, real ton wel leer. Pimpo her bos toen is. Of is zo. Die mitraillette wordt trouw gaat beton. En zero wanneer dan naar duur wanneer gas getel maar goel rij wat is het. Van een goel hond ten de grisement. Ik woes niet. Heel lang niet priga hees, mi was pinus beton. Ben pinus trouw in rot plaats wanneer bij host. Dan zou je mitraillette. Terroristen kapot. Oi, pot goeie me heen aan zelf die van recht. Ik leer goos, wanneer goos. Met mijn migrant om zegt, want die moet rennen. Ja. Goeie is Christian. En toen het daar. Wat toen ook aan regours. Ja, bekend wegen gours. De foto roh. En dan we goe la bik moest de foto. En dan wie het gret, dan maat wie gret toen moest. Ga morgen wie gret na. Schooi moest. En goe zien wie dat geno kwatba. Generale ren zo. En genale na zo kwat appelake duur no hoog bom. Het op planten dat genba. Hoe we in tom gaan zetten. A tol duur. En dan was sans de foto roh. De aan je gal door. Maar het nu riefsissen kedar mada. Azonal pelasela Mahmoud. Je gaat toen waar niks meer fouten. Men daar was moet koers de foto weet. Hoe zien we dat dan morgen naar daar? Toen dat geno. Die school waren, maar ze gaan toen wie kijken geno kwart.